Ik ga beginnen met de foundation. Ik heb... Jawel. Ik doe hem gelijk op een kwast. Ah, dat kan ja. Komt wel uit? Ja, volgens mij wel. Was dit je gezicht? Is dit de rechterkant? Ja, van je rechter, ja. Oké. Oh my god, ik voel helemaal niks. Ik moet echt anders gaan zitten. Als ik in je haar zit. Nee, dat waarschuw ik je ook nog wel. Als je in mijn haar zit. Dan schreef je maar. Zo, mooie laag foundation. Mm-hmm. Dat was een beetje raar. Oh, ik voel echt helemaal niks. Het is raar, het kost. Ja. Oké, dan gaan we voor een ooglook. Lekker zomers. Ik kan alleen een kwastenbakje weer niet vinden. Ja, dat weet ik. Oké. Ik ga een... Waar wordt de palet is gelegd? Je bent er ongeveer wel. Dus ik pak even dit weg voordat de foundation overal op zit. Nee, ik ga beginnen met de blush. Oh ja. Ik ga een... Ik voel dat je van sleek is. Dat is kapoekje. Maar niet uit. Dit is echt lachelijk. Ik pak deze blush van sleek. Mm-hmm, dat is een mooi kleurtje. Ja? Ja. Oké, dan ga ik mooi bij je jukpin er aanbrengen. Mm-hmm. Voor je lachen. Mm-hmm. Zeg bij je neus? Nee hoor. Ja. Dus, mooie natuurlijke oorlel. Zo. Ah, nou. De blush is aangebracht. Gaan we door voor een prachtige ooglook. Oh, waar zijn die paletten heen? Ja, je bent er, ja. Ja, maar ik wil een mooie zomerslook op. Fuck! Foutje! Oh, je was er bijna, je was er, ja. Deze, ja. Dan ga ik ga mijn mooie... mijn mooie cargo paletten gebruiken. Ik voel het. Ja. Oké, en even oogschaduw. Ik kan er wel even iets anders voor zitten, trouwens. Ja, laat het handig gaan zitten. Ja. Oh my god. Ik heb ook alleen maar kutkwastje liggen. Ik voel het. Nou ja, maar niet uit. Oké. Dan gaan we een mooi kleurtje uitzoeken. Bolletje. Nou. Zet ik op de oogschaduw? Ja, je zat op de oogschaduw. Ja, heel goed. Dan, ik weet niet welke kleur ik heb, jongens. Ik ken dat palet niet helemaal. Of zal ik beter het andere palet? Oké. Sorry. Mooi bij bewegend ooglid aanbrengen. Ho. Oké. Okay. Veel heb ik op de kop, ja. Nu niet meer. Ja, we pakken gewoon een paar kleuren. Andere ooglid, wederom onder mijn bewegend ooglid. Niet zo hard lachen. Doe mijn best. Oké. Ja. Dan pakken we een lipstick. Wow, ze zijn gepigmenteerd. Wat? Ik zag mezelf. Goed gepigmenteerd ooglid. Het is gewoon zielig. Maar die wil ik ook nog gebruiken. Ja. Of niet? Nou, toch niet. Volgens mij had je niet zo'n wallen vandaag. Ik viel nog wel mee, hè. Oké, wat is dit? Eyeliner. Ja. Nee, maar ik moet eerst nog een mooie kleur van de crease en een highlighter aanbrengen. Ik voel dat ik een kabel vast heb. Ja, dat klopt. Oké, ik denk dat dit kwastje dan kan gebruiken. Dan gaan we voor die kleur. Mooi in de crease aanbrengen, jongens. Hier kunnen jullie nog wat van leren. Waar is dat verdomde oog? Daar. Dit is echt lachen. Verdomme. Ja. Echt. Nee, ik heb weer op de kop dat palet. Tjing, tjing, tjing. De bolletjes en daarna zijn de oogschaduwkleuren. Ja. Nog een kleur in de crease aanbrengen. Ik zit wel in de crease, of niet? Je zit nu helemaal in de crease, ja. Perfect. Maar dit gaat goed. Het tiertelijntje. Ja, echt. Je hebt je oog helemaal niet nodig. Nee. Tim, tim. Fuck, ik heb geen palet neergelegd waar een highlighter in zit, volgens mij. Ik weet niet of ik een highlighter bij me heb. Moet je even in mijn lade, de bovenste lade. Nee, de tweede lade trouwens. En dan moet je even een. Nou, wat kan ik wel of wel even voor mezelf.
Je haakt in elk geval iets vast. Kijk je naar het soort poeder? Nee, toch niet? Ja, maar dit is... Dit ligt op mijn neus, aan mijn lippen. Oké. Oké. Dit is een Catrice palet. Heel goed. Ik pak mijn Urban Decay paletten. Dan weet ik dat rechtsonder een highlight kleurtje zit. Kijk, jongens. Dit is zo'n mooi palet, hè. Dit is jammer dat ik het niet kan zien. Maar echt, mijn favoriet. Hij is heel mooi. Oeh. Ik heb je niet bijna. Oké. De kleuren. Oh my god. Ja. Mooie highlights onder de wenkbrauwen aanbrengen. Andere wenkbrauw. Ik voel dat dit een faal is. Daar is je wenkbrauw. Ah. Ik wou zeggen, het goed anders dan normaal gesproken. Okay. Jan, wat moeten we nog? Eyeliner. Ja, naar de handen, toch? Dat is een kwast. Sorry. Stem eyeliner. Dit? Dat is ook een kwast. Dat is een lipstick. Mascara? Hey. Poeder. Ik ga hem hier voor je derde kwakken, grijp nog eens wat rond. Hij ligt daar heel zielig alleen in zijn eentje. Daar gaat hij. Is dat hem? Ja. Oké, ik ga nou een eyeliner aanbrengen. Deze mooie van Simon Essence. Hey. Dat voel je gewoon. Eerst een eyeliner. Ik ga een mooie winged eye maken. Dat past perfect bij deze zomer. Ja, dat is helemaal in. Ik heb hem alleen. Oh, kut, ja. Ja? Nou, het valt mee. Een beetje op de grond en een beetje op je teen. Dat helpt je. Oké, ik ben er klaar voor. Ja, wacht. Ik moet die in mascara, anders maakt hij die eigenlijk wel kwijt. Ik heb hem in mijn zak. Oké, mooie winged eye gaat maken. Oh, dat was mijn duim. En aan de andere kant. Oké, dopje. Ja, wacht. Zal ik het even doen? Ja, doe maar. En een mascara. Ik heb een idee dat hij van Bourjois is. Nee. Nee? Ook Ascent. Echt? Ja. Oh ja, ik kan ook die roze. Ja. Echt? Ja. Oh my god, die heb ik ook. Oké, ja, dat durf ik niet. Mijn wimpers voel je ook eigenlijk niet. Zo. En dan nog een lipstick. Oeh. Oh, als die pot met kwasten omvalt, hè, dan ben ik ook de Sjaak. Vanwege de steentjes. Ja. Nou. Is concealer? Ja. Ik had het niet gehad. Dat het lipstick was. Ik heb een neus erop. Waar hebben die lipsticks geduurd? Ja? Ja. Oh, hij is van Bourjois? Ja. Ik heb maar één Bourjois lipstick met een bolletje erop en dat is een vaal rode. Als ik weet wat voor kleuren er in het kargopalet zit, dan weet ik dat het enorm gaat vloeken. Oké. Lipjes. Tjik. Moet je even... Dat is heel zinnig. Hè? Maar ja, nou, ik heb het gedaan. Het was niet per se zinnig, maar dat zie je zo wel. Oh, fuck. Highlighter. Ga ik in mijn bovenste laden? Ik kan ook nog gewoon zo een highlighter uitzoeken. Deze zit nog dicht. Squash. Deze. Een beetje highlighter op de jurk weer, hè? En dan, ja, was het dat? Ja, ik denk het wel. Ik voel me wel heel mooi zo. Ja? Oké. Ik ben zo benieuwd, hè. Mag ik hem afdoen? Ja, zeker.
my god, dat ligt. Dat is fel. Oh my god. Heb je jezelf al gezien? Ja. Ik zag je dan een beetje een rode ketchup. Ik heb hier de look zit best hier op zijn plek, maar hier zit die zijn een beetje schuin onder mijn oog. Ik heb een roze baard. Oh, ik dacht dat ik wel weer op je lippen zat. Maar een blush is best mooi eigenlijk. Ja, aan de rechterkant. Als je ook een beetje dichtknijpt. Ja, is heel mooi. Oh, en kijk de wing hier. En hier zit hij zeg maar in mijn wenkbrauw. Maar die blauwe kleur is toch wel echt prachtig, hè? Vind je niet? Die kleur die is gaaf, ja. Ja. De zomerlook van 2013, denk ik. Ja. Ik hoop dat jullie er wat van opgestoken hebben. Dat was een... Ja. Vind je een beetje eng zo. Ja, ik vind die wenkbrauw, die maakt inderdaad, die geeft een beetje een evil touch. Ja. Een beetje vampierachtig idee hier zo. Dat, ja. Ja. Prachtig. Mm-hmm. Nou, hopelijk vonden jullie het leuk. En hebben jullie van mijn skills kunnen genieten. Mm-hmm. Ik vind het kijken.